Ik had vanochtend gedroomd dat ik mijn dochter al in mijn hand had. Nou, dat je dus super verantwoordelijk bent en hoe dat echt voelt. Want nu is het allemaal nog heel abstract, want ze zit nog in mijn buik. Heb ik nou een stukje van je frikandel gejat? Hallo! Hallo! Gezellig dat jullie kijken naar deze snackbar mukbang. Ik had gevraagd wat jullie leuk vonden om te zien en heel veel was aangevraagd video met Marco. Oh, daar komt goed uit dat ik thuis ben dan. En Marco wilde ook. Dus we gaan eerst even uitpakken wat we hebben. Eens kijken. Ik weet het natuurlijk al. Ik heb een bestelling doorgegeven aan Marco. Deze is voor mij. Dit is een kaassoufflé. Deze voor mij. Jij hebt toch ook gewoon een bananenmilkshake? Deze is voor mij. Wat is een bananenmilkshake? Ik heb dat ook. Heb jij ook een bananenmilkshake? Ja. Nou, dan zou die allemaal wel zijn. Nog één. Dit is jouw saté croquet. Broodje. Die ze vorige keer waren vergeten. Ja. Dat was echt heel zielig, toen had hij gewoon één snack minder. Hier zitten twee frikadellen in. Daar zitten twee frikadellen in. Ik ben wel teleurgesteld dat je geen eens speciaal zonder ui hebt gedaan. Nee, speciaal. Je doet altijd gewoon een frikadel speciaal. Dat klopt, zonder ui. Had je geen zin in ui? Ik had even geen zin in zoveel saus. Zit je morgen heel de tijd in die uienlucht in de auto naar Antwerpen? Pas een reden. In je eigen uien. In mijn eigen uienlucht. Even kijken, welke patatjes zijn dit? Mijne. Haha. Oh, ze zien er lekker uit. Van die ambachtelijke vrienden. Maar wat dus grappig was, dat heel veel mensen vroegen om een video met jou. Ook heel veel rondom de baby en zwangerschap. Maar er waren ook twee andere dingen en die hadden allebei met eten te maken. Het waren wel een beetje uiterst. Het ene was een mukbang en dat is heel snel wel met dit soort eten. Hoeft natuurlijk niet, maar meestal niet het meest gezonde. En het tweede was een kookvideo met Marco. We hebben even voor de luie optie gekozen. Dat is trouwens ook wel even. Maar die kunnen we ook wel weer een keertje doen. Ja, dat is de laatste keer dat wij een kookvideo hadden opgenomen. In de zomer, volgens mij. Nou, dat was geen kookvideo, want we hadden niks gekookt. Wat een schappositje. Een salade gecreëerd. Kijk, hij wil er helemaal niet eens in. Kom maar, zien. Dat werkt. Nou, dan heb ik een blauwtje. Kijk, we zijn trouwens, we hebben dit niet afgesproken. Ik heb Marco niet eens gezien in zijn trui, want hij werd vanochtend heel vroeg wakker. Nou, toen zag ik je pas weer in je jas, toen je wegging, om een gedachte te zeggen. Dus ik wist niet dat jij dit aan had en... Nou ja, we zijn een beetje een blauw thema blijkbaar. Blauw thema, maar we krijgen een dochter. Dat kan echt niet hoor. Dat is wel heel grappig, want we waren laatst inderdaad in het ziekenhuis. En toen waren daar van die koekjes die er lagen die we konden proeven. Mm-hmm. Roze en blauw. Ja. En dat was heel erg duidelijk. Nee, dan moet ze wel roze. Nee, echt bullshit natuurlijk. Maar ik vind het zelf ook leuk om een beetje om me heen te kijken. En dan een beetje om me heen te kijken van wat andere mensen nemen en dan... te weten of zij dan een zoontje of een dochtertje krijgen. Ik weet niet waarom. Je hebt een rietje kapot gemaakt. Er kwam niks meer door. Kut, sorry. No. Nou, dat moet ik een schaar pakken? Nee, dat werkt wel. En afknippen. Maar ik zie Marco ook pas net. Dus ik ga even vragen. Hoe was je dag? Ik heb net wel even gebeld in de auto. Maar je hebt wel een lange dag gehad. Dat is misschien leuk om te vertellen. Een hele drukke dag. Ik had vandaag een cursus in Antwerpen. Ik ben vooral van het leren van een nieuwe behandelmethode. Maar heel interessant. Heel veel praktijk. Weinig theorie vandaag. Dus op zich ook heel goed. Alleen, wel leuk. Dat vind jij meestal wel leuker toch als je het gelijk kan toepassen? Ja, nee, dat ook. Maar het was wel echt een lange dag. En dan vooral op en neer rijden naar Antwerpen. Maar dat heb je zelf gekozen. Ja. Want vertel hoe leuk je het vorige keer vond. Ik had het vorige keer enorm naar mijn zin in Antwerpen in mijn eentje. Van vrijdag op zaterdag. Heeft hij dan een cursus en dat was dus een paar weekenden geleden ook. En toen belde ik vrijdagavond Marco, want ik had gezegd als ik jou wel zou van Airbnb nemen of zo. Ja. Super chill, weet je wel. Of je niet vrijdagavond en zaterdagochtend. Maar hij zag, het was zo schat natuurlijk. Marco wel, hij zat er echt een beetje verloren bij ze van, ja, wat moet ik doen met mezelf. Dat is gewoon echt, Marco is een van de personen die ik ken die het minst leuk vindt. Zeg maar thuis kan je op zich ook wel alleen zijn, maar ook het liefst niet zo lang. Ja, houdt daar gewoon niet zo van. Ik vind gezelligheid wel leuker. Mm-hmm. Dus hij was heel duidelijk dat hij hier heen en weer ging rijden. Nou, prima. Alleen nu heb ik er niet zo iets te veel files gestaan deze keer. Ja, ik denk dat zei ik al. Vrijdagmiddag is denk ik de issue. Want morgenochtend rijdt het gewoon weer door en morgenmiddag waarschijnlijk ook. Mm-hmm. Heb je alleen wat vrachtwagens. Maar op de terugweg heb je minder haast. Mm-hmm. En voor degene nog heel even die hebben gemist of die nieuw zijn. Ik ben Marco.
Nee, dat denk ik dat ze toch wel weten, hoop ik. Maar over je baan. Want je zei nieuwe behandelmethode leer je. Maar kan je nog even kort, heel kort vertellen wat je baan is? Ik ben oefentherapeut. Dus ik behandel mensen met lichamelijke klachten die hoogstwaarschijnlijk uit een verkeerd beweeggedrag komen of uit verkeerde houding. Mm-hmm. En ja, ik laat ze voornamelijk zien dus waar je voornamelijk op kan letten houdingsgewijs om klachten te verminderen. En geef ook oefeningen, juist op ieder geval om klachten te verminderen. En nu heb ik deze keer een cursus gedaan waarbij mogelijk een nieuwe soort zicht, waarbij ik een nieuw soort behandelmethode zou kunnen toepassen daarvoor. En je hebt gelijk al 2 oefeningen toegepast voor mijn vader. Die ook nog werkt ook, dus. Ja, hij zei dat hij de volgende dag uit bed sprong. Mm-hmm. Nou kan mijn vader, sorry pap, soms lichtelijk overdreven optimistisch zijn. Nee, ik weet het niet. Maar hij had flink last van zijn rug. Hij lag flink in de kreukels van de busreis. Mm-hmm. En ook van skiën daarvoor. Bij de methode waar ik dan, voor die cursus waar ik dan nu ben, daar krijg je heel vaak ook dat je uit de anamnese dus al kan halen wat voor soort klacht het is en wat voor soort behandeling kan je dan eigenlijk al wel een beetje in de richting, in ieder geval kan je hem een beetje al sturen. Mm-hmm. En bij je vader heb ik dat ook gedaan, want ik had hem alleen op de telefoon. Mm. Dus ja, goed, ging goed. Wel goed toch? Ja, we hadden een filmpje opgenomen met voorbeelden. Voor de oefening toesturen wel, maar vooruit de anamnese eigenlijk halend en weten wat de klacht inhoudt. Ja, dat is natuurlijk wel een beetje een gok, want je moet wel afgaan op de info van de patiënt. Alleen ja, als jij de goede vraag stelt, dan kom je natuurlijk wel een heel eind. En een goede instructie geeft voor als de oefening niet goed voelt, wat dan een alternatief is. Want dan weet je van, dan is het toch een ander probleem misschien. Hm. Nou, wel leuk. Voor de rest is natuurlijk ook iedereen super benieuwd, want ze horen mij heel veel kletsen in de vlog over... Ja, over de baby die eraan komt en de zwangerschap en hoe ik erin sta en zo. Ik dacht misschien is het ook wel leuk als jij vertelt hoe jij tegenover het ouderschap staat. Ja, ik wilde graag een zoontje, maar ja, we krijgen een dochter. Vandaar de blauwe trui. Nee. Ik kan geen serieuze gesprekken met deze fans voeren soms. Nee, je moet je voorstellen dat het kind zal worden. Ja, nou, die is nu al aan het stuiten in mijn buik. Ja, leuk. Nee, ik ben dolgelukkig. Echt dolgelukkig. Ik vind het niet per se niet spannend als in eng, maar wel spannend als in van ik heb geen flauw idee wat ik moet verwachten. Mm-hmm. En daar kan ik me ook niet heel erg, daar kan ik me ook niet 100% op voorbereiden. Nee, want wat bedoel je dan? Wat je moet verwachten qua... Ik heb geen idee hoe ik als ouder ben. En het wordt in één keer heel anders, want we zijn altijd met z'n tweeën en ineens ben je met z'n drieën. En je moet heel veel voor echt iemand zorgen. Ja, zeker. Kijk, ik moet natuurlijk ook echt gewoon heel veel voor jou zorgen. En ik weet dat je bent heel afhankelijk. En, ja, hè? Maar ja, dit is anders. Maar ik vind hij heeft te veel stilgezeten vandaag. Dat is niet normaal. Ja, dat dacht ik ook. Maar ik heb er super veel zin in. Ik ben er gewoon echt al super gelukkig dol. Maar ben je nog ergens ook bezorgd over wat er nog gaat komen? Of de bevalling of zo? Heb je daar zenuwen over? Nee, ik heb helemaal geen zenuwen erover eigenlijk. En ik weet niet of dat realistisch is, maar... Nou ja... Ik vind het... Ik weet niet wat ik kan verwachten, maar ik ben niet zenuwachtig. Ik denk dat zenuwen sowieso niet heel positief werken. Dus ik denk dat dat wel goed is. En je zegt van... Ik weet niet of het realistisch is. Nee, inderdaad, je weet niet wel. Misschien heb je wel recht om een soort van zenuwachtig te zijn op dat moment. Maar daar kan je dan toch niks aan doen. Behalve naar de artsen luisteren en... Ik vind niet, kijk, we zijn er niet naïef in, want we zijn bijvoorbeeld afgelopen week ook naar een informatieavond geweest over bevallen en alle soorten pijnbestrijding die je zou kunnen doen. Wat eventueel dan, waarom je het niet zou kunnen doen, zeg maar. En dus we weten wel qua informatie, maar ja, dat is allemaal heel abstract, want we gaan het niet over jezelf en informatie. Precies, dus dan vind ik dat je best... weinig zenuwen mag hebben, want verder kun je het gewoon nog niet weten hoe het is. Mm-hmm. Toch? Ik heb wel heel veel zin in. Mm-hmm. Ik zei het ook al tegen je vanochtend, toch? Ja. Ik had vanochtend gedroomd dat ik mijn dochter al in mijn hand had. Dat we in het ziekenhuis waren, onze dochter was net... Er zat heel veel haar, zei hij. Het was een beetje de combi tussen jou en mijn haar. Dus het was niet blond, maar het was ook niet donker, maar het zat er een beetje tussenin. Donkerblond?
Dus we gaan voor donker, Of was het echt zo een plukje donkerbruin? Nee, echt donkerblond. Heel grote blauwe ogen. Oeh. En ja, het was wel een scheetje, want dat was ook wat ze deed in de droom. Ja, heel apart detail. Ja. Wel realiteit denk ik zo. Mm-hmm. Nee, ik heb ook wat jij zegt van, daar herken ik me wel in, dat ik het wel spannend vind of benieuwd ben naar wat het met mij doet vanaf het moment dat wij opeens een kind hebben. Zeg maar, wat doet dat verantwoordelijkheidsgevoel met je? Wat doet het met de dagindeling? Nou ja, daar heb ik wel een beeld van, denk ik. Vooral dat je heel veel, vooral de eerste maanden, in toch wel dienst staat van dat kind. Zeker als ik borstvoeding geef. Ja, daar heb ik echt wel een beeld van. Maar ik bedoel meer emotioneel. Of dat echt gelijk een soort gevoel aanwakkert, weet je wel. Het is zo... Wat voor soort gevoel? Nou, dat je dus super verantwoordelijk bent. En hoe dat echt voelt. Want nu is het allemaal nog heel abstract. Want ze zit nog in mijn buik. En ja, ik denk dat je heel erg dat verantwoordelijkheidsgevoel hebt meteen. Ik denk het ook. Maar wat... hoe wat gaat het eruit? Ja, precies dat. En... verder heb ik wel een beeld natuurlijk hoe ik als ouder wil zijn in de opvoeding. Maar ook daar is natuurlijk weer dat ik ook denk van ja, je kijkt ook naar wat voor soort kind je hebt en zo. En ik heb wel ideeën van normen en waarden en zo die ik daar wil bijbrengen. En die ik zelf ook gewoon heel fijn, bijvoorbeeld dingen uit mijn eigen opvoeding die ik fijn vond, die ik ook wil. Je weet het ook nog niet. Je zou het ook niet kunnen weten, maar ik denk wel dat we een beetje gewoon wat jij in jouw opvoeding als positief ervaard hebt. Waarde, dat heb ik eigenlijk, wat ik ook bij mij heb, dat je dat een beetje wil doorgeven. Ja, maar daar hebben we ook wel over gesproken, inderdaad. En wij hebben gelukkig, kijk, we hebben wel verschillen in onze opvoeding gehad, logisch. We hebben allebei andere ouders. Beste. Maar het is ook niet een verschil dat je zegt, goh, dat is echt compleet anders, zeg maar. We zijn allebei wel redelijk vrij opgevoed, zeg maar. En ook heel liefdevol. Ja, ook heel liefdevol, inderdaad. En ik heb ook altijd wel heel veel steun ervaren, nog steeds wel, van mijn ouders. Dus dat wil ik ook wel graag meegeven, zeg maar. En echt helpen met bij nieuwe stappen die ze zet in haar leven. En zo dat je er echt, echt daarin begeleidt, ook emotioneel, zeg maar. Je hebt op zich een beeld van hoe je denkt dat het zal worden, maar je zal nooit eigenlijk gaan weten hoe het inderdaad daadwerkelijk wordt. Maar ik denk ook sowieso dat bij het ouderschap je ook best wel flexibel moet zijn. Dat het bijna van je verlangd wordt, want... je kind gaat ook door fases. Zit mijn haar nou zo gek? Ik lijkt me even hier een kale plek. Nee, dat is gewoon je gezicht. Nee, maar even serieus, wat zit hier? Haar? Maar het lijkt kaal. Wat is dit? Het lijkt kaal. Je bent kalend. Moet jij zeggen. Oké, doe maar. Heb ik nou een stukje van jouw frikandel gehad? Dit gaan we zo terugkijken. Misschien wel. Oh nee, ik ben niet koud. Ik weet niet, het is licht. Dat schijnt op mijn haar of zo. Vrouw, ga raar. Maar wat zei... oh ja, toen zei die arts van... lekker chaos in. Maar die zei dus... het is wel goed om een beetje op te bedenken van... bijvoorbeeld welke mensen je bij je wilt hebben. Wat je van diegene verlangt. Wat voor soort bevalling je zou willen, wat je niet zou willen. Ja, als je wilt dat de artsen van je weten. Dat is ook een goede. Maar hij zei wel van ja, verder zou ik zeggen... probeer ook niet... te erg in je hoofd hebben van ik wil absoluut geen pijnbestrijding. Want op het moment dat jij dan super hard je best hebt gedaan de hele bevalling en je dus toch die ruggenprik besluit te nemen op een gegeven moment omdat je bijvoorbeeld heel erg uitgeput bent, ja, dan kijk jij negatief terug omdat je een soort van je eigen afspraak hebt verbroken, terwijl je gewoon echt een hele prestatie hebt geleverd, zeg maar. En dat is gewoon heel erg zonde als je dan, doordat je heel erg hard daarin bent geweest voor jezelf van tevoren, dat je dan zo terugkijkt. Dus daarom probeer ik daar niet heel erg te zeggen van ik wil absoluut niet of absoluut wel. Maar ja, meer gewoon de opties te weten en voor- en nadelen daarvan. En dan op dat moment afhankelijk van hoe het gaat. Maar wat me het meeste, ja, lekker hè. Wat me echt het meest bizarre moment lijkt, het meest surrealistische. Dat je geen buik meer hebt. Nou, dat ook. Lijkt me echt heel raar, want ze beweegt nu al zoveel. Ik zei ook tegen Marco, ik moet er niet aan denken. Dat heb je dus bijvoorbeeld soms met prematuur kindjes, dat ze dan dus in het ziekenhuis natuurlijk in het begin moeten blijven. En ja, als ouder ga je
wel naar huis op een gegeven moment. Dus je gaat de hele tijd op en neer. Maar het lijkt me al raar genoeg dat in één keer je kindje uit je buik is. Dan ga jij naar huis en dan heb je niet, stel je hebt niet eens je kindje bij je. Dat lijkt me heel raar. Dat moment lijkt me heel raar. Daarom, dat gun ik echt niemand. Lijkt me heel leeg. En wat me ook een heel bizar moment lijkt, is op het moment dat je bevallen bent, dat je dan naar huis gaat. En ze zeiden dus, omdat ja, tegenwoordig alles snel druk bezet in het ziekenhuis namelijk. In principe als je geen complicaties hebt na je bevalling en eventuele pijnstilling is uitgewerkt en zo, dan ben je na 3 uur echt wel weer naar huis. 3 uur ga je naar huis na de bevalling. Ja, tussen de 2 en 4 uur. Zeg ja. Ja, ja, precies. Dus ze zei ook als het 1 uur 's nachts is en het is afhankelijk van je kraamzorg en hoe druk die het hebben, of ze dan een nachtopvang doen. Als het goed is, doet die van ons het wel. Zeker bij een eerste kind zouden ze het in feite moeten doen. Lijkt me zo bizar dat je dan opeens soort van verwacht wordt. Je hebt misschien net even 1 keer gezien, 1 keer borstvoeding geprobeerd te geven in die tijd in het ziekenhuis. En dan is het zo van, oké, succes, ga naar huis. Stel het is nacht. Dan zijn ze denk ik dat ik echt zit te wachten tot de kraamzorg komt de volgende ochtend. Zo van, yes! Zo maar, raar. Hoe groot is de kans dat het nacht zou worden? Kan toch best wel. Laat zeggen, het is dan meestal dat, ja, dat ze laat zeggen, het lichaam een beetje al in rust eigenlijk is als het ongeveer kan gebeuren. Maar dat is meestal avond en ochtend. Het start volgens mij vaak wel 's avonds. Ja, sommige mensen worden ook wakker en dan liggen ze in één keer in het vruchtwater of zo, noem maar wat. Dus dat is wel rust. Maar dan gaat het er meer om hoe lang duurt het. En dat weet je gewoon niet. Ik denk meestal van echt dat begint in de, of in de avond of in de ochtend. Maar niet vaak in, minder vaak in de middag, denk ik. Ja, weet ik trouwens denk niet, trouwens, het maar ook. Dit denk ik. Maar wat heb jij verder vandaag gedaan eigenlijk? Echt grappig hè, dat wij gewoon ons gesprek met z'n tweeën doen terwijl zij meeluisteren. Niet meeluisteren, even stil hoor. Maar ik wilde gewoon echt spontaan dit een keer doen. Ik ben met een projectje bezig geweest. Wat ik met Lotte en Laura doe, maar dat is nog geheim. Oké, even wegkijken. Ja, oh, oren dicht. Oké, zeg maar. Marco weet het wel. Ik weet het eigenlijk al. Ik zou net zeggen. Yeah. En daar heb ik even wat voor voorbereid. Ik heb outfits uitgezocht, geshoot met Sanne. Nog wat voor een campagne gedaan. En mijn moeder kwam langs, gezellig. Ze heeft nu al een soort kraammand voor me gemaakt. Dat ik dan, dat is een soort ding of zo. Dat gebeurde vroeger heel veel. En dan kun je 10 dagen, want 10 dagen is dan de kraamtijd. Tegenwoordig nog maar 8 volgens mij. Bezuiniging, maar goed, 10 dagen is de kraamtijd. En dan voor iedere dag na de bevalling dat je een cadeautje kan openmaken. En die heeft ze al helemaal compleet. Echt waar? Ja. Ze had natuurlijk ook inspiratie, want ze had het ook voor Hilleke en Sil gedaan. Maar nu denk ik, jeetje, ga je nu weer andere dingen kopen en nu al aan me geven? Maar die is ook gewoon dol enthousiast natuurlijk. Opa's en oma's, hè? Dat gebeurt mee. Ja, dat is ook wel bijzonder, hè? Voor opa's en oma's is het ook altijd wel een hele happening. Gaan we hopelijk ook wel meemaken. Tuurlijk wel. Nou, voorlopig. Overbeschermende papa bij een meisje. Hoezo overbeschermend? Hoezo? Als een meisje een jaar of 13, 14 is. Ja. Ook moeders hoor, maar dat je dan toch wel zoiets hebt van, oeh, nog even, doe maar even rustig aan met jongens en zo. Oh, maar dat doen ze vast op de 21ste. Daar zorg ik wel voor. Misschien komt ze wel met een meid terug. Dat kan natuurlijk ook. Dat mag wel. Wel veiliger wat betreft de voortplanting. Nee, dat maakt me oprecht helemaal niet uit. Ik zal wel, ja, natuurlijk wel een beetje beschermende papa zijn hoor. Meer beschermend dan over mij? Tuurlijk. Ja, ik vind jou, jij bent echt super zorgzaam. Heel zorgzaam, maar ik vind jou niet heel beschermend naar mij. Klinkt dat heel lullig? Ik bedoel dat niet lullig, maar meer van, als ik bijvoorbeeld, het is niet zo dat... Kijk uit, schat. Nee, maar... Kijk uit voor dat frietje. Oké, dat weet ik dus ook niet. Nee, maar het is niet zo dat als ik dan zeg van, dat jij zegt van, oh, doe maar niet, want het is daar donker en rustig s'avonds, dus daar kan je beter niet lopen of fietsen s'avonds of zo. Oh. Dat heb jij niet. Ik heb het van mezelf ook niet heel erg hoor, dus ik zeg maar, ik loop daar, anders zou ik ook zeggen, nou, kan wel, gewoon daar, maar ik bedoel, het ligt ook wel aan de situatie. Met een kind is wel echt anders. Ligt ook wel een beetje aan de situatie.
Maar ik heb ook vertrouwen in de mensheid. Ja, maar... Ja, klopt. Meer nog dan ik, denk ik. Maar je ziet zo laatst zeggen, toen we een keertje bij Jordi en Mo waren. Toen we naar huis gingen. Of eigenlijk jij ging naar huis. Toen ging je nog naar de stad. Heb ik wel eerst thuis gebracht. Heel goed. Maar soms moet ik er wel vragen. Of dan... Dan zeg ik, vind je het erg als ik langer blijf? Oh, dan gaan we er mee. Realiteit. Maar maakt toch niet uit. Want als ik het wil, als ik ze aangeef van ik voel me er niet fijn bij om alleen, dan zou ik sowieso meegaan. Zo, geen twijfel. Dus, en ik ben gewoon een volwassen vrouw en ik kan dat heel goed zelf bepalen, dus het komt helemaal goed. Zo. Maar, ben jij nu wel klaar? Nee, ik heb een milkshake. Deze had zo lekker daar, hè? Maar mayo is wel op voor mijn patat op is. Too bad. Wat een random snackbar mukbang. Van hele luchtige onderwerpen naar heen. Waren er nog andere dingen waar de kijkers over wilden hebben? Of waar de kijkers wilden dat wij over hadden? Nou, er waren wel wat dingen. Maar vooral ook over hoe onze relatie is veranderd en zo door de afgelopen jaren. Maar eigenlijk heb ik het idee dat wij in vorige mukbangs, bijvoorbeeld na trouwen en zo, dan ging het heel erg over hoe ze veranderd naar bruid. Dat we daar ook al wel veel over gekletst hebben. Dus ik zit eraan te denken, als jullie het nou leuk vinden, want ik weet dat er best wat nieuwe kijkers bij zijn gekomen sinds ja, mijn zwangerschap. En ik krijg best veel verzoekjes om zo van, kan ik je beter leren kennen? Of misschien is het leuk als je wat meer vertelt over jezelf. Ja, ik zit echt al jaren op YouTube en er staat meer dan zou moeten misschien. Nee, er staat heel veel op YouTube. En ik ga hieronder wel even een mukbang filmen van vorig jaar, maar die wij na onze bruiloft en zo hadden gefilmd. En dat is denk ik qua hoe we in onze relatie staan nog best wel recent, want we zijn al vanaf 2008 samen. Dus een jaar geleden is dan niet zo lang geleden, zeg maar. Maar laat ik me anders stellen van of hoe je anders dat gaat veranderen. Dat hoe gaat het veranderen als we natuurlijk onze dochter hebben? Dan denk ik inderdaad dat ik wel wat minder richting de stad ga. Dat denk ik toch wel. Ik ga er wel eens wat vaker naar de stad gewoon om gezellig met vrienden of zo een biertje te doen. Dus dat ze wel wat minder zijn. Of wat minder vaak naar de klimhal gaan of zo. Of zulke soort dingen. Ja, ik denk dat wat vooral is. Het gaat toch nog maar even door. Wat het vooral is dat het wel kan. Zeker, alleen niet zo impulsief en spontaan. Zo van, ik krijg een appje dat die dit wil doen. Dan ga ik daar nu heen. Kijk, misschien kan het wel een keer impulsief en spontaan. Ja. Maar natuurlijk niet iedere keer, want dan betekent het automatisch dat ik dan, weet je wel, mijn plannen een soort van, als ik die had, niet kan doen. Ja, maar als jij dingen nog te doen hebt of zo op de computer of zo, dan kan dat dan ook niet meer. Nee, maar het is wel heel dan moet ik weer meer gaan plannen, weet je wel. Ja. Dus zo hebben we allebei onze dingen. Dus ik denk dat dat ook echt wel af en toe zoeken is. En dat je daar af en toe echt wel een beetje irritaties over kan hebben. Maar dat hoort er denk ik bij. Oh. Maar ik vind dat je het echt samen moet doen. Ja, dat het vooral goed is om erover te blijven praten. En ook samen dingen blijven doen. Zeg maar los, niet alles met de baby. Dus gewoon, weet je, we hebben ook al genoeg om ons heen het aanbod gehad van zeg het gewoon. En kom even oppassen of zo. Ook al, ik wacht daar ook niet te lang mee. Irritant. Neem je biertje dan. Het is geen biertje. Het is een radler. Maar... Nee, maar dat moeten we sowieso date blijven. Date night. Ja. Wat nou, jij moet de volgende date night plannen. Gewoon heel belangrijk. Ja, hè? We zijn elke keer... De vorige keer was kerstavond en we zouden dan iedere maand. Maar die andere viel precies in ons weekend in Sofia, zeg maar. Het zit een beetje aan het einde. Dus dat vond ik ook semi-date night. Ja, dat vond ik ook wel echt quality time, hoor. Ja. Dus dat was prima. Maar dan voor eind deze maand ga ik hem plannen dan. Leuk. Dat hebben we namelijk nu alvast maar ingevoerd. Omdat we merkten dat we wel heel veel... We zien elkaar wel gewoon veel. Maar weet je wel, we hebben echt allebei best een druk schema. En we gaan bijvoorbeeld dan samen naar de sportschool. Doen we ons eigen ding of zo. Ja, dat doen we niet echt samen eigenlijk. We hebben allebei een koptelefoon op bij de sportschool. Dus we praten niet tegen elkaar daar. Daarom. Nu ga ik naar yoga een keer, gaat hij een keer klimmen, weet je wel. En dan heb jij weer een keer een vergadering of een overleg s'avonds van je werk. Heb ik een event of zo, dus voor je het weet, zeg maar. Of we spreken wel af, maar met vrienden, wat heel leuk is. Maar dan ben je dus weer niet echt met z'n tweeën. Dan
ja, is wel gewoon daar, dat beseft voor ons. Dus toen dachten we, dat gaan we gewoon doen. Dus we zijn er gewoon alvast mee begonnen. Dus dat moeten we maar een beetje door proberen te zetten dan. Ja, vind ik leuk. Ja, toch? Wat nou? Zullen we eerst gewoon een keer bowlen of zo? Op de verjaardag van Danny gaan we bowlen. Oh ja, natuurlijk ja. Maar dat is dus, ja, even lachen hoor jongens. Ik ga mee bowlen. En dat zij is kan dus niet bowlen. Volgens mij 6 maart. Nou, 6 maart, mijn buik groeit nu zo snel jongens. 6 maart ben ik volgens mij iets van 30 weken. Ja, ik weet het wel zeker. Ja. En dan ga ik dus bowlen, maar ik zat me opeens te beseffen van, ik heb gewoon zelf al een enorme bal hier. Dan moet je toch die bal met je beet pakken en moet je gewoon tussen de benen zo rollen. Nou, dat ga ik doen. Want ik denk dat het echt levensgevaarlijk is als ik met een soort aanloop ga. Maar ja, goed, gezien het feit dat we dus blijkbaar al een half uur in het lullen waren, gaan we maar even afsluiten. Dan gaan we nog even verder kletsen over onze dag zonder de camera. En dan is er ook weer gewoon wat quality time natuurlijk. Bedankt voor het kijken, lieve mensen. Als je het leuk vond, doe vooral een duimpje omhoog. Als je meer wil zien samen met Marco, koken. Laat een suggestie hieronder achter. Ja, en koken was wel een suggestie in ieder geval. Klopt. Nou, met je. En als jullie andere ideeën hebben, ook leuk, laat ze achter. Thanks in ieder geval dat je in deze video wilt zijn. Alsjeblieft. Dankjewel dat we dat konden eten samen. Ik hoop dat jullie in de volgende video weer kijken. Doeg! Doei! Doei.